Het is tweede peeskedij. En jawel, ek bij de Spitgate in de Harkema had de peeskershaas del west. Overal binnen houten peeskeaaien verstoppen en er bin ek nog genoeg oren dingen te belibjen. We hebben het peeskefeest, dus voornamelijk de peersaaien zie je. 4 peersaaien, dan kunnen ze een zelf maskermeidje. En dan is een gouden peersaai, daar krijgen ze wat leuks voor. En dan is ik het ballen bakken, een stukje knutselen dus. Er is een mini-kermis, geitenmolken, suikerballen prouwen, roggebrimmen, ei, eigenlijk van alles en al wat. Er is safvolle te dwaan, maar wat is dan het leukst? Ik denk toch wel zelf het peersaai ziekje en het ballen bakken. We gaan nog net alles doen, want we binnen nog net zo lang. Maar paaseieren ziek is wel leuk. Peersaai ziekje? Kerst ik gouden vinden. Gouden? En wat kerst mij dan? Nou, daar kerst een pakket mee winnen. En hij hem die gouden ik al van? Nee, daar hebben we maar 20 van. En die ben ik heel moeilijk verstopt. Ik ben bang dat we ze wat te goed verstoppen hebben. Ik ben nu een stuk als 4 volt, dus we gaan het zien van de en van de media ben er nog 15. Dus er is nog genoeg gekomen op een leuke verrassing. En hast dan ik een tactiek om die PSK'en te vinden? Ja, gewoon euro ergens duil in en dan vinden we misschien wel wat. En dit is die broer die mee komen? Helpt dan ik een beetje mijn ziekje? Soms wel. Of kerst het al wel innig? Nee. Dochs zie het net alles mij. Het waar wie net al te best. Er eent wel een stuk trouw en het is wel grotendeels al je boeten. Dus dat had wel impact op hoeveel mensen er komen. Als je naar de verleden jaren is het al wel een stuk minder.